De boomklever en de duif. Dit jaar is het een enorm goed boomkleverjaar. Ik denk dat er in de bomen van het park een paartje succesvol gebroed heeft. Ze komen soms met 4 tegelijk pinda's en zaadjes halen. Voor het eerst maken ze ook gebruik van het voederbakje dat met zuignappen aan het raam gekleefd is. Ik doe daar gemengd voer in en alles wat ze niet lekker vinden, gooien ze eruit. Ze zijn vooral geïnteresseerd in de zonnepitten. En je ziet ze echt de lekkerste uitzoeken. Op balkon ligt al snel een hele laag weggegooide zaadjes. Na een regenbuitje beginnen die zelfs te ontkiemen. Gelukkig hebben we ook een regelmatige bezoeker die de boel dan weer opruimt. Onze duif zonder staart. Hij vliegt al het hele jaar zo staartloos rond. Hier heb ik hem gefotografeerd in het voorjaar. En dit is hem in de zomer op de balkonrand. Volgens sommigen zou hij misschien in de herfst, na de rui, zijn staart weer terugkrijgen. Maar hier zie je hem een paar weken geleden, een beetje nat geregend, nog steeds zonder staart. Maar hij redt zich prima zo te zien.